Wim en Peter op de mannencamping het sanitair op orde probeerden te brengen. Wat wil je, Wim? Wat wil je? Onderuit. Oh. De laatste hand aan de prinsessenkamer werd gelegd. 1, 2. Hoppa. Oké, ja. Ja, dit ligt echt heerlijk. En Wim zijn paaldansact voorbereidde. Paaldansen kwam als idee van een Duitser. Die deed paaldansen, echt voor grote groepen, et cetera. En die heeft me er veel over verteld. En toen dacht ik, ja, dat is leuk, dat gaan wij ook doen. Maar ik vind het wel, boven die betonnen vloer... Ik heb al gezegd, op de camping is het echt boven het gras, niet op boven de betonnen vloer. De paal die komt straks op de camping plaatsen, voor de orangerie. Kijk, nu ben ik ondersteboven. Er zijn er vast gasten die er ook bovenin klimmen. Het is mei en op de mannencamping werpen Wim en Peter een laatste blik op de komende boekingen. Even kijken, wie komt er vanmiddag binnen? Oh, Karsten die komt nog, die kwam een dag later, Wim. Die komt dan vanmiddag. Ja. Oké, mooi. Nou, dan ga ik even met die reglementen aan de gang. Vandaag is voor Wim en Peter de dag dat de allereerste gasten van het seizoen zullen arriveren. Engels, Nederlands, Duits en Frans. We hebben natuurlijk gasten... Het grootste deel van de gasten komt uit Nederland. Maar ongeveer 40% komt uit Duitsland. Mensen komen hier echt zoiets van... eindelijk, hele lange winter. En nu mogen we weer 6 maanden, 7, 8 maanden thuis moeten zitten. En nu weer lekker een bad in de mensen nemen. Goedendag. Ja, ik verzoek es op jeden Fall. Wat het anders is dan bij andere campings misschien, is geniet van het leven. Dus dat vinden we belangrijk, dat de mensen het naar de zin hebben. En ja, wat staat er? Het zijn eigenlijk hele gewoon afval goed netjes sorteren. Dat ze bloot op de velden mogen zijn, maar niet op de plantage of op het erf. Geen drugs, dat soort dingen. Dus dat is heel simpel. Vorig jaar is er een keer iemand aangevallen door een hond. En nou ja, dus dat zijn van die minder leuke dingen. Dus dan zetten we dat toch nog even wat duidelijker op het reglement. We hangen er een bril bij. Dus ze kunnen niet zeggen dat ze het niet gelezen hebben. Dat ze het niet wisten. Het nieuwe seizoen is nu begonnen en het is een heerlijk warm bad. Ik word verplicht uit mijn werk getrokken. En dan moet ik met de gasten koffie drinken. En lol maken en grapjes maken. Zo rot. Echt vreselijk. Het is zalig. Hoe ver ben je schoonmaken, Wim? Dat schiet niet op. Ik zit te kletsen. Breien en werken, hè? Breien en werk tegelijk, hè? Wim, pijpje zit niet goed. Nee. Hè? Ik Even had maar een kijken. heel dun rubbertje. Haal je er echt zomaar op? poetsen en het valt er zo af. Nou ja, als je niet lekt is het goed, Kijk, hè? Echt shit. Kijk, het zit niet goed vast. Als ze er maar niet aankomen, dan is het wel goed. Maar dat gaat natuurlijk een keer gebeuren. Nou, het is altijd best wel gestrest voordat we open gaan. We hebben veel dingen dan na te zien. Er zijn dingen die kapot, we hebben dingen veranderd. En dan ben je net voor de opening. Oh, dan blijkt dat ook nog te moeten en blijkt dat ook nog. Dus tevoren is altijd veel stress. Het blijft altijd moeilijk om te richten, blijkt. Zo. Dit vraagt eigenlijk om Queen, hè? Met I Want to Break Free. Nou, dat is te erg. Ik doe het toch. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows. God knows I want to break free. Iemand zei van de week ook... Vorig jaar waren jullie zelfs nog toen de camping open was... nog bezig met de schoonmaak. En dan moeten we zeggen, dit jaar was met de opening van de camping... Op de mannencamping in het Gooi zijn ondertussen de allereerste gasten gearriveerd. En naast Hollanders komen onze Oosterburen ook. Een Duitser. Ja, Hallo? Wim Steeman. Ja, hallo, Karsten. Oh, du bist da?
Nou, ik kom gleich zu dir. Moment. Dirk en Geert wonen in een verpleeghuis in België en komen elk jaar terug bij Wim en Peter op de mannencamping. Ze zijn nog maar een dag op vakantie en ze hebben nu al post gekregen. Een kaartje gekregen van onze verpleging van thuis. Ja, met ik wens jullie een veilige reis. Heel veilig. Ja. Ook Ron en Ad zijn vaste gasten die regelmatig een weekend komen kamperen. En bij hen in de tent is het altijd gezellig. Ja, waar ga je op vakantie en dan neem je een digitale piano mee. Waarom doe je dat nou, hè? Ja, ik ben 6 maanden per jaar op vakantie. Nou, laat ik het zeggen, afwezig van huis. En als er dan geen piano is, ja, dan mis ik dat toch wel erg. En dan ben ik geen toptalent, maar ik vind het wel leuk om te spelen. Dus dan speel ik dit. En dan heb ik deze week nog, ga ik met iemand die viool speelt ook nog wat instuderen. Die grote grijze camper daar. En nou, hij speelt heel mooi viool. Kunnen we dat samen een keertje hier op Hemelvaart voor het publiek brengen. Niet alleen de camping-eigenaren zijn gek op zang en dans. Ook hun gasten zijn cultuurminnend. Jaren terug stond ik veel op de planken als travestiet. Bleef er gewoon jong van. Voel ik me ook weer 18. Kan ik uit de bol gaan. Gewoon mezelf zijn. Peter is de rustige van de twee. En Wim die is de uitbundige. Die is altijd in de weer. Die voelen aan als gewoon ook vrienden worden het ook, hè. Zo, even koffie zetten. 1. Maar bij mensen die we langer kennen, daar bouw je gewoon een band mee op. Je weet gewoon, het ging thuis, hadden ze een probleem. Of moeder is een tijd geleden overleden. Of je weet het gewoon en daar ben je gewoon ook bij betrokken. Het is een homocamping en het is lekker om onder ons te zijn. Ja. Als we hier een keer een grapje maken, iedereen begrijpt ons. En is gewoon lekker. Ja, je kunt knuffelen met elkaar zonder dat zeg maar, daar vreemd van opgekeken wordt. Ik vind deze camping echt uniek. En dat komt eigenlijk door Peter en Wim. Peter en Wim die maken de camping. Ja, je kunt beter zelf eentje uitkiezen, ja. Oh, kijk eens aan. Ik denk dat we een persoonlijke band hebben met de gasten. We proberen ook vaak te onthouden. Moet ik eigenlijk niet zeggen, we maken soms ook een notitie bij een naam. Van, oh, dat is die man die... Die kenmerk zus of zo. die kenmerk heeft van... Kenmerk zus of zo. zus of zo. Bastiaan, koffie? Op de mannencamping brengen Wim en Peter de orangerie in hogere sferen. Vandaag wordt er ook bij hen een bijzonder feestje gevierd. Nou, we gaan decoreren, want we hebben vanavond eigenlijk ABBA-thema. ABBA geht immer. Altijd leuk. En dan moet het een beetje gezellig worden. Dus komen deze roze pompoen in de lucht. Elke week hebben we een ander feestje en dan zoeken we daar thema's bij. Zoeken we daar spullen bij. Oh, die ze op hun hoofd kunnen zetten. Kroontjes, van alles. En deze week is het dit. Het is echt zo dat als de orangerie lekker vol hangt, dan komt die sfeer erin. Een beetje de sfeer van een circus tent. Het thema voor dit weekend is Priscilla, Queen of the Desert. Dat is een film die speelt in Australië van 3 drag queens die een tour aannemen dwars door de wildernis, nou ja, door de woestijn van Australië. Dus je krijgt een combinatie van onder de auto liggen met een pruik op. En die combinatie is komisch. Nou, past er je wel. Dat hebben wij ook wel. Dus ze zijn hier echt... Ik bedoel, het kunnen een beetje tuttig zijn, maar we kunnen ook zeg maar, onder een auto liggen monteren. Dat is hier de combi, dat is een leuke combi. Zo. Oh, daar gaat een piemel. Wat zeg jij nou? Ja, er ligt hier een losse piemel, die is ergens vanaf gevallen. Kijk, dit is echt zo'n beetje zo'n hoerencorsetje. Die is altijd leuk. Maar we hebben ook een heel stoer mannencorset. Eigenlijk ook een corset, maar dan heel stoer.
heb ook. De gasten maken ondertussen hun toilet voor de feestavond. Hé, Geert. Wat ben jij aan het doen, joh? Ja, lekker scheren, hè? De snor weg voor vanavond. Ja, vanavond moet ik dus mijn jurk aan, dus mijn snor moet weg. Oh jee, dan moet je ook nog een bokster hebben, of... Wordt zo. Nou, het wordt altijd wel gewoon gezellig. Of het dak eraf gaat, weet ik niet. Maar dat hoeft niet. Het is niet nodig. Als het gewoon gezellig is, is het ook goed genoeg. Dus de verwachtingen niet te hoog gespannen. We hebben gewoon een leuke avond. En wie weet, gaat het dak eraf. Maar het dak mag ook blijven zitten. Vind het goed. Vanavond is er een samenkomen met zang waarbij Wim zelf het hoofdoptreden verzorgt. Dus Wim is thuis de stembanden nog even aan het opwarmen. This park and these houses, old streets I have walked. Nou, wat ik eigenlijk mee wil beginnen is een wat minder bekend nummer van ABBA, I Wonder. En dat is ook een beetje, zeg maar, om in de stemming te komen, rustig aan. Leaving now, is that the right thing? I wonder. It scares me. But who the hell am I if I don't... Het is een wat romantisch liedje, maar ook een beetje een liedje van dat je durft. Dat je niet bang bent en dat je het wel durft. En dat is eigenlijk, zeg maar, om een beetje in de stemming te komen. En dan daarna doe ik denk ik een tweede liedje. En dat is dan, ik weet niet, een algemenere van ABBA waar iedereen kan meezingen. Ja, ik denk dat ik het zo ga doen. I've been cheated by you since I don't know when. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I forget everything. And one more look and I can hear a bell ring. Whoa. Nou, dat oefenen, dat begint al zo woensdag of zo. En dan zit hij in de werkkamer en is hij al volop aan het zingen. Dus ik ben er al een paar dagen langer mee bezig. I can't count all the times that I told you it through. Aan zich is zingen zalig. Ik raad het iedereen aan om veel te zingen. En heb ik daar een ambitie in? Nou, een beetje. Ik wil het wel goed kunnen natuurlijk. En ik wil niet... Soms hoor je ook, zeg maar, een twijfel in mijn stem. Die probeer ik er ook uit te krijgen. Ja. Does it show again? My, just how much I missed. Op de mannencamping is het nu echt zover. De feestavond met het optreden van Wim is aangevangen. Ja, het is echt echt waar dit, hoor. Ja. De orangerie zit vol en Wim gaat zijn toilet maken. Jij loopt vast. Zo. Wim zal straks ABBA ten gehore brengen, maar de zenuwen spelen behoorlijk op. Hopla. Hopla. Aan de outfit gaat het in ieder geval niet liggen. Ja, het is eigenlijk alle avonden dat ik een soort van wanhopig ben van het wordt niks. Maar tenminste zaterdagavond, hè. Het is eigenlijk alle zaterdagavonden als ik wat van plan ben... dan heb ik ook een soort van wanhoop van het wordt niks, het lukt niet. En dan is het voor mezelf dus, hè, heb ik toch het lef en de durf om het toch te doen. Het is wel spannend om dit te doen. Ik ben heel benieuwd. Hoe het gaat. Maar er moeten nog dingen geregeld worden, dus dat is wel een beetje lastig. Lukt het niet, wat? Ja, ik heb even wat meer haar. Ja, dat heb je nodig. Wim is zenuwachtig. Zo, hop. Je begint op de schommel, Wim?
Heb je die? Ja, die ga ik nu ophangen. En Peter heeft de zaken ook nog niet op orde. Want de schommel moet nog worden geïnstalleerd. Ja, ik probeer de schommel op te hangen, maar ik kan het niet verbergen voor de mensen. Ik ben altijd bang dat als mensen gezellig aan het kletsen zijn... dat ik de gezelligheid verstoor met de aandacht die ik trek. En ik wil niet zozeer de aandacht trekken om te storen. Maar het is wel ook weer zo dat als ik een liedje gezongen heb... dan is de stemming in de orangerie daarna meestal een soort van uitgelaten. Een soort van extra vrolijk of zo. Ik doe eerst toch gewoon rustig aan hè, en daarna doe ik... Nee, wat had ik ook alweer? Niet, nee, Mia Mamma Mia. All streets I have walked, everything there, will it be there one day when I am returning? En er zijn heel veel momenten hier geweest die mensen zich voor hun leven lang herinneren. Never expecting surprises. We hebben zoveel bijzondere momenten meegemaakt van mensen die voor het eerst dit of dat deden. En dat ze zich nooit meer vergeten. I've been cheated by you since I don't know when. Microfoon hebben. So I made up my mind, it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, Mamma Mia. Here I go again. My, how can I resist you? Niet elegant, hè? Kan Wim eindelijk zijn paaldansact opvoeren? Treden Wim en Peter op als verkeersleider? Die hij zo achteruit te draaien. Zoals zo hij het nou deed. achteruit. Zoals hij het nou deed. Ja, dat was toch de bedoeling? Voor jou ook? Nee, hij ging zo. Ik weet niet wat jij... Maak morgen eerlijker. Maak morgen groener. Maak morgen liever. Maak morgen mee.